te wien en in de zinnen wie het je het best wel te doen. Maar die wien zo daar gewoon aanheljen. En wat opvoer weer van de morgen. Het prachtige begin van de dag. Maar helder waar. Daarna het dampen waar. De mist en de bewolking. En die wie ik in één keer weer voort. Dan doe wie het volop zinnen. Joen en vannacht beroende loft. En letter vannacht rein en lichte rein. Ja, de temperaturen 4 zo'n graden. En de wind maar er wijze. Het ontstwarmig krijgt zo'n 8. De wind zal harder waaien als justerjoen en de haroene nacht. Bij vlagen kan zelfs de jochen er niet zitten. Je had natuurlijk vooral voor het kust- en waardgebied op het Versloon een vrij krachtige, ontkrachtige wind. En natuurlijk een waarschuwing van windstichten. Meneer, eerst rein. En dan in de midden nog even de zinnen. Vooral in het tweede pad van de midden, zo die zinnen er nog terugkomen kennen. Net overal. En de temperaturen 9 of 10 graden. Natuurlijk, na het rijnwetter wordt het droog. En de wind, ja, die ziet wat meer het zuidwesten op. Krachtig onthut, beginnend, maar letter op de dag wat aannemend. En dan zetten we terug naar de orendagen die komen. Allereerst maar even naar sneeuw. Dat wordt een dag mooi. De zinnen erbij, droeg waar hoe dag en de temperatuur zomen bij de 8 graden heen. Sneeuw betekent rein, soms reint het even stevig, ik wil weer een droge periode, zo'n 11 graden. En manje is zo'n 10 graden, ik maar betekent rein en licht rein. En de wind zal vooral op sneeuw wat sterker worden, krachtig misschien wel hut. En of het tak een beetje kouder wordt, nou eerst net, maar we moeten hem aan, we weer even in het waarsje.